De Kempenplaats met zicht op de mijnen van Rio Tinto. Deze ooievaar staat symbool voor de vrijheid. We belanden midden in de kerstmarkt. Het wachten is op het ontsteken van de kerstboom, maar dat weten wij dan nog niet. De lokale pers is inmiddels gearriveerd voor het vastleggen van het feest dat staat te wachten. Wij lopen eerst nog even een rondje door het dorp. Even wat lekkers nemen op een terrasje. Iets warms, want het is best koud. Sterren. Duizenden sterren stralen het nieuwe jaar tegemoet, boren zich weg door het donker, op zoek naar alle facetten van voorspoed. Beneden aanschouwen wij mensen het hoopvolle fonkel,
ieder verzonken in zijn eigen gedachten. De ongewisse toekomst wordt geschreven. Wat kunnen wij verwachten van het onvoorspelbare leven? Door de specifieke samenstelling van de bodem werd al ver voor onze jaartelling gezocht naar zilver, goud, koper, ijzer en andere mineralen. De geologische lagen vormen elk een eigen kleur in horizontale lijnen in de afgravingen. We'll be right back.
Terug op de camperplaats blijken we ineens helemaal alleen te staan. De Rio Tinto heeft zijn naam te danken aan het roestkleurige water. De koperkleur is het gevolg van de hoge concentratie zware metalen in het water, zoals koper en ijzer. Er groeien algen in en schimmels en micro-organismen die zonder zuurstof kunnen leven. We willen gaan kijken bij de allergrootste afgegraven krater, maar alles blijkt te zijn afgesloten. Dat komt omdat de dagmijnbouw een paar jaar geleden weer opnieuw is begonnen. Nu kun je er alleen nog maar met een gids terecht of met een treintje. De krater ligt hierachter, maar die kunnen we dus niet zien. Waar we nog wel terecht kunnen is de wijk Bella Vista. Dit was de thuisbasis van de Britse kolonie die de mijnactiviteiten leidde. Het Britse management, dat zich afzijdig hield van de lokale bevolking, bracht sporten als tennis, polo, cricket en voetbal hier naartoe. Daarom is de Real Club Recreativo de Huelva opgericht in 1889, de oudste voetbalclub van Spanje. Het is vergane glorie van de Engelse overheersing. Nou, dan hebben ze nog wat te repareren hier. Ja, bedankt.
Het Britse dorp is een oase van groen tussen alle grauwigheid van de mijnbouw. De Rio Tinto mijn was in handen van de Engelsen van 1873 tot 1954. Nou ja, en een van die huizen, nummer 21, dat is een museum en dat kan je van binnen bekijken. Maar ja, is nu dicht. Ook een naburig restaurant is in Britse stijl ingericht. We nemen hier het menu van de dag en ja, dit is de eerste gang. En Rink zelf heeft hem ook. De eerste gang en daar is nog niet op. Nou, lekker. We zijn inmiddels aangeland bij de tweede ronde. Dat is gehakt met kaas en ham. Nou ja, en patatjes. Zoete aardappel met honing. Nou, we zijn zeer benieuwd. Nou, dat was hem weer. Tot de volgende keer.